vlak na het optreden van Corrie Konings. We zitten hier in Inbreng aan een gezellige bar. Aan een zittafel is het nu. Achtergrondmuziek. En ik ga een paar vragen stellen aan Corrie Konings, want die moet meteen weer door naar Rotterdam voor een optreden. Corrie, het is niet de eerste keer dat je in Helvoort was, hè? Hoe vond je het dit jaar? Dat was hartstikke leuk. Ja, het publiek, er zit zoveel binnen, dus je tot achteraan kan je waarschijnlijk niet reiken. Maar de mensen voor die doen heel gezellig mee en de anderen luisteren. En helemaal achterin denk ik dat ze gewoon lekker gezellig pilsje pakken, hè? En dat moet kunnen. Nou, ik heb inschatting over hoeveel. Heb je enig idee hoeveel mensen er in die tent zaten? Ik heb gehoord over de 3000 in ieder geval. Dus, dat zou best wel eens kunnen. Verder gaan we nog niet op in. Zeg, Corrie, hoe lang is het nou geleden dat jij met het nummer Huilen is voor jou te laten? Was je eerste nummer waarmee je bekend bent geworden. Hoe lang is dat geleden? April, ja, daar zijn we nu voorbij. Dat is 28 jaar geleden. Ik lieg. Dat was de eerste plaat die ik uitbracht. Huilen is jou te laat, dat was 70, dacht ik. Dus dat was een paar jaar later. Ik denk 26 jaar. 26 jaar. Ja. 26 jaar in het vak. Je hebt altijd ik zit 28 jaar in het vak, maar uiteindelijk huilen is de doorbraak geweest. Ja. Je hebt altijd volgehouden Nederlandstalig te zingen. Echte Nederlandse liedjes. Daar houden de mensen, ik heb hier naar de televisie zitten kijken, ik heb in de zaal gekeken, jong en oud houdt daarvan. Toch de laatste jaren, nou het laatste jaar, als je de top 100 bekijkt, staan er nogal wat Nederlandstalige nummers in. Heb je enige verklaring hoe dat komt, dat mensen Nederlandstalige nummers nou zo mooi vinden? Er is geen verklaring voor, het is gewoon de ene keer, er is altijd Nederlandstalig gezongen, alleen iedereen gaat Nederlandstalig zingen. En dat blijkt gewoon goed te gaan. En ook mensen die eigenlijk niet, tenminste niet bekend zijn wat zanger of zangeres betreft, maar meer in het circuit zitten acteren. En die gaan ook plaatjes maken. En dat werkt ook gewoon hartstikke goed. En dat klinkt ook heel leuk. Dus dat vinden de mensen ook prachtig om dat te horen. En daarom is het gewoon, het Nederlandstalig is gewoon breder geworden. Maar niet dat het dat vroeger niet was. Het is alleen maar, er is meer bijgekomen die Nederlandstalig zingen. En daarom krijgt dat meer aandacht. En wat ik opvallend vind, ook op zo'n avond als vanavond, er zitten mensen van mijn leeftijd al wat ouder in de zaal. Maar er zitten ook mensen van de jaar 15, 16, 17, 18. Jong publiek, die echt voor die Nederlandstalige avond komen. Ja. En die was hier binnen 2 dagen geloof ik uitverkocht. Het is gewoon geweldig en opvast in Nederlandstalige muziek. Ja, dat is toch anders. Het is ook gewoon heerlijk om mee te zingen, want kijk, Nederlandstalig zing je gelijk al mee. Terwijl je Engelstalig, dat toch wat moeilijker is. En wel mooi natuurlijk, maar toch moeilijker om mee te zingen. En dit is gewoon heel leuk. Het is een Hollandse avond en iedereen die zingt Nederlands, ja, is gewoon perfect. Iedereen is gewoon heerlijk uit. En of je nou jong bent of oud. Maar het is ook een hele goede werking, hè. Jong en oud, dat werkt heel goed. Alleen jong is toch weer anders of alleen oud. Maar dit is gewoon gewoon een leuke samenwerking van jong en oud. En dat pept elkaar gewoon heerlijk op. Aan de zaal te zien, in ieder geval was dat zo. Zeg, het was niet de eerste keer dat je op Helvoort Weekend dan. Je kent het heel goed, hè? Hoeveel keer was dit Helvoort Weekend? Ik dacht tweede keer. Of misschien derde keer, maar zeker niet meer, hoor. Nee. En het vorig jaar ben je ook geweest, maar het heb je niet opgetreden. Nee, het was mijn dochter, die wilde zo graag Rosalinda en Jessica zien. En ik kende ze ook, dus ze zei, nou kom schat, dan gaan we daar even naartoe, dan gaan we even kijken. Dus zodoende dat ik eigenlijk verleden Ad zag. En toen zei hij, hey, jij moet volgend jaar bij ons komen. En toen ben je waarschijnlijk met de fiets gekomen, je woont vlakbij eigenlijk. Nee, ik ben op skilers geweest gekomen. Op skilers. Ja. Met paraplu. Met paraplu. Zeg, je moet weer naar Rotterdam, je hebt nog een optreden vanavond. Ik wens je daar heel veel succes mee. Succes met de rest van je carrière. Bedankt dat je zo snel van het podium af meteen hier aan de bar iets wilde komen vertellen. Het moest wel anders zitten met de tijd. Oké. Okay. Zeg, goede reis, doe voorzichtig aan, het is slecht weer. Ja. En veel succes met de rest van je carrière. Hartstikke bedankt. Tot ziens, hè. Tot ziens. Bye. Bye. Bye.